Ik schaam me zo. Ik schaam me kapot. Dat moet je sowieso niet doen, hè? Ik heb zo slecht gepresteerd. Ik ga niet meer terug die studio in. Niet meer. Jonge dame. Hey. Hoe is het? Kut. Oh. Ik wil allereerst zeggen dat ik heel erg veel respect voor je heb. En, maak je niet zo druk. Jawel. Hey. Ik wil het uitleggen. Ik schaam. Nee, man, dat hoeft helemaal niet. Jawel. En ik ben er ook achter gekomen gaandeweg. Dit is niet mijn ding. Ik vind het lastig, zo moeilijk, om twee dingen tegelijk te doen. Ik schaam me zo naar jou toe. Nee, man. Dat ik echt, Germain, kijk nou wat ik heb gedaan. Ik heb alleen maar... Maar je hoeft je niet te schamen, hè? Ik schaam me. Ja, laat me ook eens vertellen. Het is nou juist toch goed dat je erachter bent gekomen dat dit niet is? Daar kan je toch blij mee zijn? Ik wil wel, met opgeheven hoofd naar huis. En niet omdat ik zelf wil naar huis, maar gewoon... Ik wil het nog wel kijken tot hoever ik het red.